It's gonna be a cold, cold Christmas without you. Dreaming of those warm, warm, lazy summer days. It's gonna be a long and lonely Christmas without you. Missing you, my darling. Jo, wat is Chris bij hem verkeper vol geduld haar? Ja, heel veel geduld. Ik noem maar een dag als vandaag, een regendag. Dan kan het voorkomen dat je drie bomen verkoopt. En dan moet het humeur maar goed blijven. Ja, want is dat net heel frustrerend? Nee. We zeggen de volgende dag nieuwe kans. Er komt er iemand aan. Ja, want je ziet gewoon aan alle kanten komen je wel potentiële klanten voorbij rijden, voorbij fietsen. En het merendeel is vaste klant, die komt jaarlijks terug. Maar in wezen is het nu nog ruim 3 weken voor de kerst. Dus we zijn heel vroeg. In het verleden begonnen we pas op 12 december. Dat is er nog niet geweest. Nee. Mijn schoonvader had een kerstboomkwekerij en toen hij de bomen klaar had, zei hij tegen mij en zijn zoon: jongens, jullie moeten met mijn kerstbomen op pad. En ga met die kerstbomen naar Friesland, want daar groeien geen kerstbomen. En sinds 1981 zijn we jaarlijks hier in Leeuwarden terug te vinden met de verkoop van kerstbomen. Ja, motorregen. Motorregen, ja. Dat pakt de radar niet. Nee, het wordt wel lichter. Hoe pakken jou het gewoon wel, jongens? Stel je voor dat er een klant komt, wat doe je jou? Niet er direct naartoe. Eerst de mensen even de kans geven om zelf even te kijken wat staat er allemaal. Dat is net zoals in een kledingwinkel. Als je ergens in een winkel komt, wil je ook eerst even rondkijken. Ik bedoel, maar als de mensen niet komen, als de mensen advies willen hebben, dan komen ze wel bij jou. Dus nog meer geduld. Geduld. Maar joh, moet ik al geduld houden om nou op dit soort dagen een klant te krijgen? Ja. En als hij er is, dan heb je toch die drang om erop uit te gaan? Ja, dat wel, maar niet iedereen stelt dat op prijs. Ben je al van jezelf een geduldig man? Ja, ik ben heel geduldig. Als ik vandaag 3 bomen verkoop, dan ga ik morgen met plezier hier weer naartoe. Ik word er niet zagrijnig van. En joh, hebben we natuurlijk ook al jaren noemde Viening. Ja, klopt. De mensen komen nog wel. En, er is een klant. Je moet erbij wezen, denk ik. Er is een klant. De klant. Heb je een bepaalde voorkeur? Nou, ik zag daar de hele grote hoge bomen. De bomen zijn pas gezaagd, Ja? net voor het weekend. Ja? Dus ze zijn echt vers. Oké. Dus die vallen beslist niet niet. Nee, uit. die vallen nee hoor, die vallen beslist niet uit. We hebben het niet zo geduld en dan kan de klant niet eens. Ja, klopt. En een trouwe klant, die komt elk jaar. Dus, en die had ze hebben een grote boomboerderij. Hoog plafond, dus er moet een grote boom in. Dus dat zijn goede klanten. Zeg je? Dat zijn goede klanten. Dat ben een goede klant. Ja.